Goeien, het is die 24 februari. Dit is Bient, miljoen aan tafel. Tonis Meijer van de Sterrenwacht in Burgum. De band deze vakantie net al in de Sjen naar de museum stikken, maar ze ek vasthangen. En klimaatprofessor Pier Vellinga. Het klinkt wat zinstriedig, maar hij zocht economische kansen voor het kwetsbare waardgebied. En jarenlang gongen zien oldtimers als warme broodjes. Troch de nieuwe belastingregels met Bert Sielstra nou de grenzen oer. Het is het geluid al, benzinepompen. Ja, Bert, is even naar diezelfde shit, maar dit loert, hè? Ja. Is dat nog in Friesland te jaren? Nou, het is nog wel te jaren, maar het gaat terug gaan, dan wordt het al steeds minder. Ja, want wat is er bij die gebeurd? Haast alles gaat naar het boeteloon. Ja. Export. Ja, en dat het te krijgen maar de belastingregels die te binnen. Nou, daar praten we aan ze verder over. Dat is altijd in ieder geval mooi om te jaren. Dat is toch een trucje voor heeft om ze toch nog te verkepen. Ja, zinnenvlekken ontdekken. Vielen on een meteoriet bij de Sterrenwacht in Burgum. Keer bij de kust en te keur. En op vertoon van Paken of Beppen mooi is direct nog vergezen. Tonis Meijer, Joop Ben van de Sterrenwacht. We moesten, toen we jouw familie bellen, toen jij we al hier ben. En ik denk dat je het lekker vindt dat je hier even zit, of net? Die ja, het is hartstikke mooi om even de komst te hebben. Het is natuurlijk vrijheidsvakantie en het is heel Paken Beppen de vakantie terug. Dus heel veel museums en ik uw streekmuseum Volkssterrenwacht. Daar kennen bij een de basisscholen bij een gratis intree op vertoon van Paken Beppen of in elk geval van een volwassene. Ja, en dus het is die smoordruk, denk ik. Het is smoordruk, want we hebben nog een oren actie dat ze kennen bij u. We hebben nou een tentoonstelling over moderne kunst. En daarbij ken een kunstwerkmeisje. En dat kunstwerk, als het gaat over de thema vrijheid. Want het is dit jaar, zondag hierin, dat wij door de Canadezen hier in Friesland bevrijd binnen op 15 april. Kennen zij dat schilderijtje meisje van 20 bij 20 centimeter. En dat komt dan in die expositie te hangen die op 28 maart openen wordt. Okay, maar het gaat zelfs hoe de sterren en alles wat naar onderen komt. Want dan pak ik dit terrein bij. Wat is dit voor joekeloekers van een apparaat? Nou, dat is een meteoriet. Deze is gevonden bij de Elbe in Duitsland. En dat is dus een stuk steente dat uit de ruimte komt met een snelheid van 26.000 tot 60.000 kilometer per uur. Is dat ding dus vroeger eens een keer del kwam. Dat was een ongelofelijke klapwedstrijd, denk ik. Enorm. Het is krijgers met een fietspompjes, maar de lucht wordt helemaal in elkaar gedrukt en dan krijg je een enorme knal. Al voordat het ding op een groentelonen komt. Vellinga, heb je dit wel eens vasthouden, zo'n stuk? Nee. Want je bent natuurlijk ook met het klimaat en alles aan de gang. Ja, maar dit gaat door nog volle langere tijd. Dit is van miljoen. Mijn onderwerp gaat door hoe komen de komende 200 jaar terug. Zonder dat van dit soort brokstukken onder komen. En sommige mensen zeggen zo erg, maar je zo druk over het klimaat. Want je kan ik altijd nog zo'n meteoriet door de kop krijgen. Maar ja, dat klimaat, zeg ik dan, daar kan wat ontwan. Die meteorieten, dat is echt een act of God, zeggen we dan. Prachtig, maar dat is fascinerend echt voor Ben, dat ze dit vasthouden mooi. Dit is prachtig natuurlijk, het is zijn gewicht. En het is zo bijzonder eigenlijk, want 2/3 van de wereld besteedt uit water. Dus het meeste valt in het water. En nog meer, die verbranden natuurlijk. Hè. Elke sterrenregens is maar vallende ster. Is een niet stukje dat nooit de groen rekkert. En dit het wel de groen rekken. Ja, heb je nog meer mijn naam? Ja, wat is dit? Heel wat leuks. Dit is een... Dit is een solascope. Ken ik daar nou zo terug in? Ja, er zit een dop op zeker hoor. Nee, er zit een filter op. Ze moet net omkomen, zo snel niet. Nou oké, maar net omkomen. Maar in principe kun je daarmee naar de zinnen zien en dan kun je dus zien of er zonnes pas binnen. De zinnen, dat is een waterstofbom, maar die heel groot brandt. En daar zijn al je ontploffingen die plaatsvinden en die kun je daarmee zien. Shit, dit is een plaatsje, of net? Ja. Daar heb je een voorbeeld van. En kun je dat nog gewoon bij Jim zien? Youth, Big Leagues? Ja, als het helder waar is, dan kun je dat bij ons dus gewoon zien. En die zwarte stipjes? En die zwarte stipjes, inderdaad, dat binnen dan van die solar spots. Dat zijn dus van die ontploffingen op de zinnen. En wat vinden ben ervan dat ze dit zeggen? Nou, het is natuurlijk fantastisch. Met deze shows het in kleur, we hebben oren in, dan showen we via spiegel en dan shows het in zwart-wit. Maar het is natuurlijk helemaal fantastisch, want erbij stil te staan dat een zinnen een ster is. En dat er ook nog van alles op gebeurt. En dat je dat met je eigen zien kennen is natuurlijk fantastisch gewoon.
Ik ben altijd heel enthousiast erover. Nou, en dan komt er ik nog een zonverduistering. Ja, aan. dat wil ik nog correct in Daar zeggen. kan je dat ding dus ik voor broeken. Zullen we eens even zien naar de zonsverduistering? Want 21 maart, geloof ik, dan vindt dat plak. En zag ik het... Nou, 20 maart. Of 20 maart. Wanneer wie dit? Vrijdag 20 maart. Dit is binnen beelden van Dit Jelle is zelfs. van, ik denk van 2004, waarschijnlijk in India. Als ik het zag, zo onder gezichten. Deze die je nou te zien krijgt is een volledige zonsverduistering. Deze van 20 maart die is volledig op de Faroe-eilanden, maar 80% hier in Friesland te zien. Nou ja, dus ik al een hele soort, 80% van de je zinnen klanten die net wel verdwijnt. Nee, hè? Tenminste, al die energiemaatschappijen, Ja. die moesten extra investeren, omdat wij dan al het licht ondoggen. Ja. Apart, no? Ja, dat zal wel een hele Ja. boost komen. Ja. Ja. Nou, fascinerend. De hele weekend denk ik kinderband die kan komen, paak en beppen mooi. Ja, we zijn de hele week, elke middag bij we open tot en met sneu te middag. En de band ben gratis. En de volwassenen die ze meenemen, die moeten wel betalen. Want ja, het materiaal moet er ook weer uit. Daar krijg je een heel soort moois Ja. te zien. Tegen dank. Mooi weekend daar wens ik met die band. Ja, en dadelijk zeggen we ook nog bij, want we hebben een mooie reportage over het dreamteam van de Grijden. En ik disse van Aansen mag je zeker net missen. Ja, Bert Zielstra. Ja, we hadden krek al even van die in een kwarte introductie. We hebben het over de oldtimers. Die sto importeert uit Amerika. Waar ik is de saai zo'n keer in het hier heen. En ja, toen kwam het riek mooie naar je belastingregels. En het luidt in één keer op zijn god. Ja. Wat wie voor die steeds maar de slimste periode, als we het doen, hè? Het was ergens in oktober 2012. Toen kwam de regering met een wetsvoorstel dat einde alltimer vrijstelling. En wat eigenlijk wel grappig was, 5 dagen van tevoren gingen ze nog zijn aan de alltimerregeling wordt niet getart. En ja, dan kun je zien hoe betrekkelijk het hier al hier is. Dus op dat moment startte ons hele handel in. We hebben gewoon 8 maanden lang eigenlijk geen telefoon, geen e-mail en geen mensen meer in de showroom gewoon. Want hoe ging het eerst daarvoor? Kun je dat Ja, schetsen? nou ja, alle dagen wordt telefoon, er komen wat mensen binnen en dan krijg je de e-mails. Dus dat rent altijd trouw. Maar dan hier niks meer, ja, dan knipt het op laatst wel. En dan moet je wel denken, ja, hoe komt dit verder? En ja, toen binnen we echt maar op het boeteloon zetten gaan. En het is hoofdzakelijk wat we nou doen, is export. Ja. Alles goed, door heel Europa. Ja, want de aanleiding dat je hier binnen is toons die een rugzaak. Wordt je hier ontspant om dit in te gaan. Ja. Wat verwacht je daarvan? Ja, ik hoop voor de mensen die daar nog baat bij hebben kennen dat er wat gebeurt. Maar ik denk dat is over 2 hele lijn. En de mensen die dat probleem toen hadden, ja, die hadden eigenlijk al afschiet nam voor hun alltimer. Verkocht, sloopt, skorst, wat dan ook maar. Dus er zijn natuurlijk een productie die verwacht je er heel wat van. En ik hoop voor die mensen dat dat gebeurt. Maar ik ga mijn twijfels er wel een beetje. Maar had je het zien, oldtimers keepje in Amerika. Waar gaan ze dan heen van het zien? Nou, toevallig, ik had de laatste het zien even eigen en ben er 8 van uit Boetelon gegaan. Dus 2 ben er in Nederland blijven en 8 ben er voortgegaan. En dat is net zo 4 voor. Maar wat is Boetelon? Ja, Duitsland, België, Frankrijk, Justerion en Luxemburg, Italië, zelf Rusland. Bahrein heb ik al zien gebracht. Ja, dus het gaat al hier voort. Ja. Ja. En dat is kan, want ontwar kanten, het is jouw passie. Je verzint die helpt maar het is ook een passie. Het moet je hobby wijzen. Ja. Ja. Nou, we zijn even naar jouw bijzondere plakje West in Damwart. Bij al die mooie oude auto's. Je had een feeling voor Amerikaanse auto's of je had het net. Het is het eerste het geluid al. Je kunt het zien. Even benzinepompen. Zolang dat het een eerlijke auto is en er lijkt een V8 onder de motorkap, dan vind ik het wel prima. Wat dochter met mij, ik wil nooit rijden, nooit ik hierin zit. Ja, je moet even uitletten worden. So I knew she was the one that I've been waiting for. Don't have to look no more. I got a great life, I got a nice place in the country, in the good old USA. And ain't I lucky and I'm so grateful every day. I made some good
good friends and got a great job playing music in a rockin' band. And I thank the Lord above for sending me the ones I love. Dit is het. De radio hoeft net om. Achterin ik alles oké? Ja, super. Oh, je vriend? I got a great life, such a great life. Ooh, I've got a great life. Ja, het is prachtig om te zien draaien. Of jouw man op tafel en Ollie een mooie glimlach. Jo, heeft dat wat mooi, hè? Nou, ja, ik heb vroeger een oldtimerhand. Maar ja, Sint-Wurg, ik ben klimaatprofessor en nog maar een elektrische auto. Ja, want ja, de tien verhoor en de techniek verhoor het. Dus ja, we moeten mooi. En ik heb een bewondering van Bert Zielstra dat het nou van zijn probleem toch ik weer een uitdaging maakt en hoe de grens gaat. En dat het mijn onderwerp natuurlijk ik oer, mijn klimaatverandering. We willen het eigenlijk beperken. Straks in Parijs was zo'n grote bijeenkomst in december. Maar dat lukt maar heel. En ondertussen worden we hier in Friesland ik terug. Ja, want dat is wel een pijnpunt uiteindelijk. Want het regeersite, auto's die het ouder binnen als 40 jaar, nou, daar hoe je geen belasting moet betalen. Jonger, en het weer al de 24 jaar, jonger, dan mag je wel dik moet betalen. Want ja, die ook vindt een goede oplossing, maar... Nou ja, die oldtimers heb ik wel sympathie van. Kijk, we hebben musea, dus dan moet ik wat van het erfgoed bewaren. Des het klimaat net zo volle van verhorie. Maar er winnen natuurlijk nog een heel soort oldtimers. Ja, daar kwam ik een heel soort uitlaatgassen uit in de steden. Zijn dat wel eigenlijk net meer. Wat vies je daarvan, van die stelling? De meeste mensen die een oldtimer hebben, die broeken hobbymatig. En je zijn gas is dus voor het milieu de skinste verbranning. Je rieden haast op gas. Wat we de laatste periode in haast gas uitbouwen. En die mensen rieden over op benzine. Dus ja, ik denk die mensen die rieden, we hadden gewoon bij die in 2 jaar APK 400 kilometer rieden hebben. Dus ja, het probleem lijkt denk ik net echt daar. Nee, de diesels misschien wel wat meer, daar kan ik me wel iets in voorstellen. Maar dat wie eigenlijk maar een handje vallen. Het is hoofdzakelijk weer benzine en gas. Ja, nou, die gasauto's winnen redelijk skin. Ja. En wat zoet nou voor die budgetten aan de tongs die ze zeggen van nou, we draaien het waarom? Dan, ja, ik weet dat, ik kan me haast net voorstellen. Ik hoop het, maar dat kan wel een hele lange procedure worden. Dan ben ik heel blij voor de mensen die erop wachten, dat die gewoon hun auto weer uit laten kennen. Maar ik denk toch dat de mensen een beetje de schrik te pakken hebben. Dit is dus nog gebeurd, wat staat dus nog te wachten? Je bent vertrouwen een beetje kwijt. En ja, op zich heb ik een redelijke oplossing voor. Maar ik zou wel heel graag willen dat de auto's die ik hierheen breng, dat ik die in Nederland op een meeting weer zien kan. Ja, het is jouw ding. Ja, die meetings ben net met hetzelfde dus. Nou, nog wel, maar er wordt hut op minder. De toppers gaan voort. Dus het interessante gaat Van voort. de hele orde zo'n is eigenlijk een uitzondering. Maar alles van Jontje 20 of zo. Dat gaat ik niet. Hè? Het is 40 jaar en ouder is volledig vrij. Oh ja. Maar wat er nou gebeurt, de 25 tot 40 jaar, die zijn net meer interessant. Die gaan naar buitenland. Maar de 40 jaar en de 50 jaar, ik ga juist erin verkocht, die zo'n 60 jaar, die gaan ook al naar het buitenland. Oh. En die gaan eigenlijk in Nederland blijven, Martin. Maar op het moment zijn daar minder kopers voor. Dus ik denk het stukje vertrouwen in de regering. Wat zit dus naar de wachtje? Nou, dat zullen we Thomas die afwachten. In ieder geval, daar is een assetmarkt voor. En ik kies naar Amerika daar om die auto's te kopen. Zo is het. Bedankt voor die verhaal. Ja, Viertje en Elien hebben we een serie maken van de jongste voetballertjes van Jester Littens. Het dreamteam van de Grijdens, zo nemen we het doen. En intussen binnen de jonkjes van Doe verloren in grote kerels van 21 jaar. The boys are back in town, the boys are back in town. The boys are back in town, the boys are back in town. Sound of the wind is whispering in your head. Can you feel it coming back? To the one that go keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. Nou, ik weet nog heel goed dat ik eigenlijk net op voetbal zat en dat ik het al heel wat vond dat ik wedstrijden mocht spelen en dat je dan gelijk gefilmd werd. Ja, dat was wel heel speciaal, ja. Wil je hem nog vaak gewoon herinneren eigenlijk, überhaupt? Nee, niet echt. Nou, ik al. Ja, ik ook wel. Om die laatste wedstrijd. Dat ik Ja, gewoon ik moest weet goalen, ja. Ja, dat weet iedereen wel goed te vertellen. Ja, Why does my heart feel so glad? Why does my soul feel so glad?
Dat is allemaal stoppen hoor. Ja, Ja, deze stop. Heeft er een bal in hoorn of zo? Doe maar, help ze maar. Hier maar. Doe maar, goed zo aan. Help ze maar. Doe maar, doe maar. Ik ben ook heel fanatiek, ik mocht graag winnen. En op den duur waar ik het onderuit veegt. Nou ja, dan begin je te janken, je wil winnen. En daar hebben ze het vaak aan herinneren, door de kameraden. Oh ja, ja, dat vind je het leukst. Ik heb voetballen tot A, junioren. En nou, dan moest ik naar de senioren, maar ik net zo vol nog doen. Ik voel alleen nog draven en ja, voor de rest wat al wat minder. Dus ik wilde weer een vechtsport van. Toen nou, ben ik helemaal begonnen. Kies toen niet verlies? Nou, vroeger net, maar het is nog steeds beter. Dat is leerd. Ik denk het wel, ja. Hoe leer je dat dan? Ja, verliezen. Gewoon heel vaak verliezen. Dan went het op een gegeven moment wel. Wat wel. Ja. Ik weet bijvoorbeeld niet meer hoeveel dit is geworden. 2-0. 2-0? 2-0 maar. Ja, dat vind ik wel echt mee. Er waren ook wel grote jongens hoor toen. Ja. Dat weet ik nog wel. Ja. Klopt. Ja. The boys are back in town. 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 Ja, een pareltje en morgen eerder er weer een aflevering van. We zullen het hebben over het watergebied. Goed 400 kilometer lang, Wraad erfgoed en een wichtig onderdeel van Friesland. Maar het is ook een kwetsbestikt natuurgebied dat ook economische kansen is. En Pier Vellinga is klimaatprofessor en stond oktober verliende hier directielid van de Wateracademie. Ja, welkom. Dank u. Ja, wat ik al zei, het is een dreige stukje gebied, want je kent er alle kanten uit, maar je wilt het beschermen. Maar jouw kennis als klimaatprofessor, waar heb je nog van zijn op de eerste bijeenkomst, daar maar wat mee doen? Nou, wat ik graag mee aan de gang wil, en dat ben ik allemaal begonnen bij de Wateracademie, is toch hoe gaan we nou om met dat wetter wat omheen komt. Hè? 2 weken geleden komen we in de krant te lezen dat het aan Antarctica een hele grote score komt. Nou, dat wetter komt eraan. We zien het eigenlijk nog net, maar in Amerika al wel. Het gaat dan straks maar 1 centimeter per jaar omheen. Hoe 30 hier. En ben we daar dan klaar voor? En dan kunnen we vanzelf de dik omheen doen. Maar we kunnen denken, kent ik oors? Kunnen we zich breder maken, kunnen we simmerdieken in eer herstellen, slaperdieken, misschien een hele zone maken. Eigenlijk een beetje zoals Bert van, ja, dat is een probleem. Maar kun je er nooit nog wat over verzinnen? En wij zeggen daar dan in Noord-Friesland natuurlijk toch als krimpgebied. Van kun je daar nou per hectare ik meer werkgelegenheid en meer euro's verdienen? Dus de kansen eigenlijk? De kansen. En dan hebben we gezien dat een man op Texel, Jo heb een keer hier in de, ik van Omroep Friesland had, die Rijsselbergen, die liet nou zien dat je hier appels telen kunnen op zoetegroen. En worteltjes en kool. En dat levert denk ik meer nog op als bieten. Ja, we zullen hier nou een proefveldje bij Surg. Het zoutste stukje groen van Nederland. Safferzilt omdat het eigenlijk meer zout is als ons. Ja. Nou, dit is bij Surg en dat heb ik zelf dat het net zo makkelijk is. Op Texel, op die zonnegroen doen het goed. En wij als Wateracademie pleiten er nog voor om hier meer te experimenteren. En eigenlijk ik om een soort wetses, je weet dat Wettertechnologie Instituut. En werk in, dat jouwt al behoorlijke werkgelegenheid in Friesland. En is ook internationaal bekend. Kunnen we nou ik net maar die Zilte Teelten een internationaal proefstation doen. Met honderden hectare werd boeren, ondernemers experimenteren kunnen met ziltekool, ziltepootaardappelen, zilteworteltjes. En die binnen vermoedelijk lekkerder. Tenminste dat... Nou, ik weet het, want ik heb die herpels gewoon, die winnen geweldig. Nou ja, daar kun je er wat yield van maken. En dan heb je nog meer werkgelegenheid per hectare. En dat is wat wij als Wateracademie nou ook zien. Wat voor projecten kunnen wij betinken
die het van Friesland goed binnen, zowel voor de Waddenzee, dat de toeristen komen, en ik voor de werkgelegenheid. En Dus dan zie je wat jij nou zegt is eigenlijk wel feitelijk een primeur. Want dit is de golden bullet, zeggen ze in. Nou ja, nee, dat mogen we dus zien. Wij zeggen, ik zit Waddenfonds, probeer je dat nou eens, helly die eerste ondernemers hoe de streep, want de meeste boeren, dat weet je hoe ik, die zijn bang van soort wetter. Dus die moet je toch een lokje mooi steun of maar het Frieske geer dat je zegt, nou, hier heb je 50 hectare, probeer je maar eens wat. Nou, dat zou mooi wezen, als dat slacht. Maar er zijn zelfs nog meer kanten. Heel die zaak, er zijn net al hier boeren, mooi verzilte groen. Nee. Maar ik maak je wel een beetje zwaar hoe dat wetter. Wat onze kant op komt, je zeggen nou bij de waterland dat er al die duinaanslag is. Ja. Ben ik problemen of binnen er weer uitdagingen voor jou? Dat ben toch uiteindelijk uitdagingen. Die wetter, ik zeg een centimeter per jaar, Safir is nog net. Het is nu een 3 millimeter per jaar. Dat wordt meer, maar daar kun je het zin op werken. En die Waddenzee die trekt toch het zon ik wil naar zich daar. Maar ja, dan krijgen we op termijn. Maar ja, dan heb je al kleinkinderen. Oh, hoop ik. Dan beginnen de Terschellingers te mopperen van ja, je eiland gaat voort. En wij zeggen, dan moet je nou naar denken. En hoe kun je nou, bijvoorbeeld ik met de afstudie, hoe kun je dat nou mooi zien dat het robuust is voor de komende 50 tot 100 jaar. En dan blijkt niet eens dat voor ieder probleem is een oplossing. En het leuke is soms, ik weet niet hoe het met Bert gaat, maar soms ben die nieuwe oplossingen vertjen ik nog beter dan horen. Ja, klopt dat Bert? Nee, nee. Nog net. Maar Bert ontdekt misschien nog meer markten. En zag je dat ik maar die zilte teelt. Die boer Rijsselbergen die je leest bij jou, die exporteert al naar Pakistan. Dus wij zien ik naar oplossingen en die zie je weer in de landbouw, maar ik in de recreatie. En ik in het toerisme. En ken je nou in combinaties met rond die zilteteelt en die dieken. Die het zou wel goed binnen voor de recreatie. Hè. Je kunt een restaurant neerzetten. Een mooi project bijvoorbeeld is Holvert on Zee. Wat ik zei, jongens, we hebben griezelig veel baggerproblemen van de boord naar Ameland. Maar als we nou een inhaalmaatje in die kust, met wetterskap erbij, een gruk de maal erbij. En we spelen die vaargeul als het ware skin. En we lieten zo wat wetter naar binnen, dan kinderen niet eens van alles ontstaan. Er weer mooie beelden van Holvert on Zee, hoe je die Noord-Friese kust, een krimpgebied, mooier en aantrekkelijker maakt kunnen, economisch. Nou, en dan hopen we dat broekt wordt. Die visie van jou, we zullen nog een soort dat denk ik, een soort willen daar bij de Wateracademie. Nou. En laten we hopen dat het wetter nog net zo gauw komt. Wij vinden voor ieder probleem een oplossing. Oké, heel fijn. Nou, dat is inspirerend. Man, tegen dank al hier voor je inspirerende verhalen. Ja, dit wie het van nou. Morgen is Pasquinel Kolkje te gast. Hij is mastergastheer in het restaurant van het Okura Hotel in Amsterdam. En deze week behellen hij zijn diploma daarvoor. Dat is morgen. En van nou een hele mooie jongen verder. Die zwak.